wie in de loopgraaf ligt. Wie in de loopgraaf ligt, wie hoop op leven en liefde en lust voor goed heeft opgegeven, kan zich niet langer troosten met de droom dat door zijn dood hij land en volk zal baten. Want alle volken, alle staten zijn één, als golven van een stroom. Het leed, de vreugd, van deen door cirkelen dander. Bloed, hier gestort, kleurt ginds de spiegeling rood. De baar rolt voort. Schoon gij met zwaard en stander hem aan uw grens stilstand gebood. Waar strijdt gij voor? Alleen opdat de volken zich de eerder ene in hun nieuw verband? Geen haat duwt voort. Een God maakt in de kolken van zijn bedoeling al uw doen te schand. Omdat de machtigen die u leiden menen dat zij het volk zijn dat gij zijt. Omdat gij dwaas zijt. En uw bloed en wenen getroost aan het waanbeeld van hun wijsheid wijdt. Omdat de dromen van uw vaderen woelen in u die eigen wereld niet verstaat. Omdat de glimmering rottende op uw poelen u blind maakt voor de gloor die voor u gaat. Daarom verdwaalt ge en stort in woede en wrijten, volk tegen volk, naar de einder waar uw schaar, gaande naast andere schaar, de kimmen moest doen splijten. Van het gemeenzaam juichen, ontverenigingsjaar. Nu komt ge, in bloed en wonden, tussen graven, van vriend en vreemd, erheen. Nu komt ge, als vrijen niet, maar als geslagen slaven, naar deigen einder heen. Van broedervolken, die ge er thans zult vinden, doodet ge de zonen. Rookwolken vlammen op de winden, uit de steden waar zij wonen. Gij hebt de kinderen, de vrouwen van uw nieuwe genoten, doen hongeren en rouwen, verkracht en verstoten. Klaag het nu voor elkaar, nu uw nieuwe jaar. Het jaar van de mensheid zich heeft ontsloten. En vraag, welke dwaasheid heeft ons bevangen? Een eeuw en langer ging ons verlangen naar een droom van gemeenschap. Nu werd hij waar en nu zijn we onwaardig hem te ontvangen. Wie in de loopgraaf ligt, wie hoop op leven en liefde en lust verloor. Hij weet dat zijn dood geen baat zal geven aan het volk dat zich hem uitverkoor als strijder tegen zijn naasten. Hopen kan hij alleen de komst te verhaasten van het rijk dat ons allen vereent.